Tine Nijkamp, Peter R. de Vries, Arjen Fortuyn, Peter Buwalda, Lodewijk Asscher, Mark Oosterhout, Ron D, tafelheer Ali B. Dit is De Wereld Draait Door. Nou, op een jong zeg ik naar De Wereld Draait Door. En toen kwamen ze maar een fotoboek dat ze vonden hier in Amsterdam. En die man die kwam in beeld en vertelde hoe dat ze de persoon uit het fotoboek zochten. Toen dacht ik van verrek, ik heb op zolder heb ik nog een map lezen, maar allerlei portretten. Dat is nog volle leuker. Ja, nou ja, ik heb die map op zolder, dat wist ik natuurlijk wel, maar dat realiseer je net. Maar mijn heid, die tekenen en die schilderen, en dat die wel aardig verdienstelijk, vond ik zelf. Ik denk, nou, voor het zagen bij de kringloop, bij het oud papier te laten komen, zoek eigenlijk de mensen die op die portretten al beeld stenen, vinden moeten, zodat ze die krijgen kunnen van mij. Lammet, ik weet net wat erbij komt, staat het er ook op? Ja, staat wat op. El van der Zwaag, Broek onder Akkerwoude. Deze vind ik heel mooi, bakker. Heel treffend. Just daar leeft hij er in. Midden. Maar in de periode van 56 tot 62 waren wij in Dokkum. En mijn heid, die wie daar leraar, tekenen, Nederlands, Duits, Engels, ik weet het net krijg. En dat heette de ambachtskwallen. En omdat hij tekenen en schilderen, dat was zijn passie en zijn hobby, dan zag hij het in een leerling van, je doe daar even zitten, jongen. Dan ziet hij even een schetskamertje. En dan maak je het thuis al, altijd nodig weer. En dan hier er een portret. Nou, zo heb ik er dus 30 boppen lezen. Die, ik vind, heel mooi liedje. Werd die mensen waarkomen, werd ze bedarren binnen. Natuurlijk is dat interessant. Hè? Ik heb er eens in bellen. Ik denk, nou maar de Sjen, dat ik hem vinden kan. Veenworsterwol. Ik denk, ja, dat is net zo vier voor. Dat moet ik toch. Hè? En de namen vond ik ook nog. En Van der Wal. Ik denk, nou, daar binnen wel meer. Dus ik bellen. Nou, zei de jongen, van daar weet ik niks van. Ik zei, mijn paak wil het vragen, maar die weet alles. Die bellen door en daar maar zei, wist het ook net. Nou ja. Dan kom je op een deerspoor. Ik denk, nou, ik moet toch maar een orenmethode bedenken, want dit is een dood spoor. Hè? Ik denk van, nou ja, ik moet hier wat mee doen. En wat is nou het beste media om de mensen attent te maken op het feit dat ik die dingen lezen heb? Dat is, krijg ze iets als In de Wereld Draait Door, maar dan maar Omroep Friesland. Nou, dan kan ik weer met een land. Dat zou toch prachtig zijn of de sommen of de paken zitten van verrek, dat is mijn paken. Dat zou kunnen. He? En dat ze me dan bellen of zo en dat ze zeiden van god, dat zou mooi wezen. Nou, voor mij is het krijgen. Of het belangrijk bij de kringloop of zo, dat is zonde.